Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Roenier. Roenier kan je spelen van 2 tot 4 spelers, wordt aangeraden van de leeftijd vanaf 14 jaar en de speeltijd is ongeveer een tiental minuten per speler. Dit is een spelletje van de Nordic Heritage collectie van Gamia Games en al deze spellen maken gebruik van de binnenkant van de doos. Dus dit is eigenlijk ook een deel van het spelbord. Zo dadelijk komen hier de beloningsfiches, komen hier de bronzen munten, zilveren munten en gouden munten. Elke speler ontvangt ook kristallen in zijn kleur, als ook een token dat we hier mogen leggen, want deze dienen om de punten te bepalen. Ziezo. We moeten ook puzzelgewijs een speelbord maken. En dat doen we door 4 dobbelstenen te nemen, deze te laten rollen, eventuele dubbele opnieuw te rollen. En dan kan je zien op de speelborden dat er hier een bepaald icoontje overeenstemt met de geworpen dobbelsteen. En dat gaan we dan ook gebruiken om ons speelveld te maken. Wil je dat niet doen, dan kan je nog altijd willekeurig gewoon 4 borden nemen en deze aan elkaar puzzelen. Dit gebied hier stelt de hal van de Jarol voor en daar kunnen we beloningen krijgen en deze beloningen die gaan we zo openleggen. Dus we zien de bovenste 3 beloningen. En wat deze willen betekenen, daar kom ik zo dadelijk wel op terug. Een speler die krijgt de startspelerfiche en die blijft ook gedurende het volledige spel bij die speler. Zo zijn we zeker dat we weten bij wie het spelletje begon. We hebben hier onze 4 tegels. 2 van de tegels gebruiken we niet, dus die leggen we terug in de doos. Ziezo. Soms kan het zijn dat er hier een zwarte dobbelsteen op afgebeeld is. Dat zouden deze zijn. Als dat het geval is, dan kies je er 1 per speler die meedoet met het spelletje. Als die er niet liggen, dan mogen die ook opnieuw in de doos. Het eerste wat een speler moet doen, is de 6 dobbelstenen rollen en zien of we runes kunnen samenstellen. Op die manier zouden we bijvoorbeeld deze 4 dobbelstenen kunnen gebruiken om deze rune te kerven en deze 2 dobbelstenen om deze bronzen rune te kerven. Ziezo. Als we een ruitvormig symbooltje tegenkomen, en normaal gezien zijn er meer dan 1, dus minstens 2 op het bord, dan wil dat gewoon zeggen dat die 2 dezelfde moeten zijn. Dus deze 2 dobbelstenen komen overeen met deze afgebeelde en deze 2 gebruik ik dan om het ruitje te vervangen. Deze 2 komen identiek overeen met de rune. Mocht het zo zijn dat je worp eigenlijk vrij waardeloos is, dan kan je gebruik maken van 4 hulpgebieden. En deze 4 hulpgebieden zijn hierop afgebeeld. Dan kan je een van de kristalletjes gebruiken om die te activeren. Wat die allemaal willen zeggen, dat staat uitgebreid in het regelboek. Ben je klaar met een van deze 4 hulpgebieden te gebruiken, dan kan je er ook nog voor kiezen om een kristalletje hier te leggen. Wat gebeurt er dan? Wel, dan heb je 2 opties. Ofwel kan je ervoor zorgen dat je een van je ongebruikte stenen een waarde geeft. Bijvoorbeeld, dit kan me nu niet verder dienen. En ik leg het daarop. Of alle stenen die ik niet gebruik om een rune te kerven, die mag ik herrollen. Bijvoorbeeld, ik gebruik enkel deze 2, dan mag ik deze 4 dobbelstenen herrollen. Natuurlijk, deze waardes deze zullen dan zo blijven. Je mag ook slechts 1 keer in je beurt een hulpgebied inschakelen en elk hulpgebied mag je maar 1 keer per spel activeren. Het middenste gebied mag je meermaals activeren in je spel, maar ook slechts 1 keer per beurt. Laten we verder gaan met ons initieel voorbeeld. Dus ik heb hier de bronzen en de gouden rune gekerfd. Dan mag ik een van onze bronzen of gouden munten kiezen. En daarvoor kijk ik ook alvast even naar de eventueel beschikbare beloningen. We hebben deze in 3 soorten. Deze geven voedsel en hier maakt het niet uit welk symbool erop staat. Deze stellen magie voor en hierbij maakt het symbool op de munten wel uit. En dit zijn gewoon condities waaraan moet voldaan zijn. In het geval van deze tegel, je moet 1 rune gekerfd hebben op de 4 vlakken van het spelbord. Als dat het geval is, dan mag je de beloning nemen, schuift alles door en kan je
punten scoren. Dus ik heb een bronzen en een gouden, dus ik ga er uiteraard voor kiezen om deze bronzen en deze gouden te nemen. Je moet er natuurlijk voor zorgen dat bij de setup alle waarden naar beneden gericht zijn. Deze munten komen in mijn bezit en ik ga ook niet kijken naar hun waarde tot het einde van het spelletje. We hebben nu even een situatie uitgebeeld al iets verder in het spel. Ik heb hier mijn 4 kristallen op elk van de 4 speelborden. En zelfs voor ik iets doe, zelfs voor het rollen van mijn dobbelsteen, mag ik deze beloning al nemen. Ziezo. Ik ben de blauwe speler en ik verdien daarmee ook 4 punten. Op het einde van mijn beurt zal alles doorschuiven en aangevuld worden. Ik zie ook dat ik deze magiebeloning kan betalen. Ik heb deze, deze en deze. En ik neem die 3 samen. En ik neem ook de beloning. De munten die ik gebruik, die leg ik daarop. Dus ik kan mijn gebruikte munten niet opnieuw gebruiken om bijvoorbeeld deze beloning te nemen. Na het rollen van de dobbelstenen en mijn beurt zullen deze doorschuiven en aangevuld worden. Ik moet er ook nog bij zeggen dat ik van deze beloning ook nog 3 punten krijg. Dus deze komt hier terecht. Bijvoorbeeld, deze wil zeggen dat je gewoon al 3 runes gekerfd hebt, dus de volgende speler die zal waarschijnlijk in deze situatie die beloning alvast kunnen nemen. En zo gaat het spelletje verder, tot wanneer één iemand al zijn kristallen heeft opgebruikt, het zij aan het kerven van runes, in combinatie met de verschillende hulpbronnen. Van het ogenblik dat iemand al zijn kristalletjes heeft opgebruikt, dan gaat het verder tot de eerste speler. Dus de eerste speler die gaat geen beurt meer doen, maar al de andere spelers wel nog tussen hem en de eerste speler. Op die manier heeft iedereen eenzelfde aantal beurten. En dan is het tijd voor de puntentelling. Je krijgt 1 punt per ongebruikt kristalletje. Daarna worden onze munten omgedraaid en worden die punten met elkaar opgeteld. Dus dan zetten we ook ons verder op het scorespoor. Dan kunnen we ook nog beloningen krijgen van onze beloningen die we gekregen hebben doorheen het spel. Heb je de meeste van een soort, maar met een minimumtegels van 2, dan krijg je 2 punten daarbij. Dus bijvoorbeeld, ik heb 2 keer de Jarl's Grace gekregen, dan krijg ik die punten als niemand anders die heeft of als de andere spelers maximum maar 1 tegel hierop liggen hebben. Als er 2 spelers zouden zijn die elk 2 van deze symbolen hebben, dan krijgen die beide geen beloningen. Wanneer ik bijvoorbeeld deze voedingsbron nog zou hebben, dan krijg ik per set van 3 verschillende beloningen nog eens 3 punten extra. Degene die de meeste punten heeft, die wint het spel en die staat in de Jarl's Grace, dat is de kampioen van het dorp. Is er een gelijkstand, dan wordt geteld hoeveel verschillende beloningen er zijn. Als het nog gelijkstand is, dan worden de gouden munten geteld. Nog gelijkstand de zilveren, daarna de bronzen. En in het geval dat er dan nog gelijkstand is, dan wordt de overwinning gewoon weggedeeld. Ziezo. Dit was onze speluitleg voor het spelletje Runeer. Als je graag deze soort content bekijkt, vergeet dan niet om de video te liken of om je te abonneren op het kanaal. Binnenkort kan je de geschreven review lezen op www.spellendrift.be.